Welkom bij een nieuwe aflevering van de mooiste foto- en wandellocaties. Vandaag in het prachtige Amsterdam. We zijn nu vlakbij Centraal Station aan de overkant bij het Damrak. En achter me zie je het al. Dit is al een van de eerste mooie fotoplekken in Amsterdam. Die grachtenpanden staan heel erg mooi. Vanaf de brug hier kun je heel mooi foto's maken. En we doen het ook zometeen vanaf een ander plekje. En we zijn hier nu in de ochtend, maar ook 's avonds kun je hier prachtig foto's maken met alle lichtjes. Want Amsterdam is prachtig ook 's avonds verlicht. Maar nu een mooie foto van deze panden hier vlak bij het Damrak en het station. Als je langs de grachten van Amsterdam loopt, dan kom je dit soort fietsen tegen. Echt heel erg mooi versierd. Flower Bike Man, op Instagram kun je het ook vinden. Dat is een man die vond dat er veel meer liefde en vrolijkheid in de stad moest komen. En die heeft echt door de hele stad van dit soort prachtige fietsen staan. Heel erg mooi. Achter mij het oudste gebouw van Amsterdam, de Oude Kerk. Even na 1000 zijn ze begonnen met het bouwen van deze kerk. Tegelijk met de eerste woningen, huisjes, die werden gebouwd aan de Amstel en het IJ. We staan bij het paleis op de Dam. En om dat goed op foto te zetten is het handig om een grote lens mee te nemen. De andere foto's maak ik met een 70-200 mm. Dat is heel handig voor straatfotografie. Maar deze foto maak ik met deze groothoeklens. Hi, good morning. Where are you from? We are from India. Hong Kong, Quinta do Anjo, near Palmela, for Portugal. Italy. What do you like about Amsterdam? Food. Dat hier alles goedkoper is dan Gent. At the museum, at the palace. And we are looking for pancakes and apple tarts. Yeah, we go with the canal to cruise, and then we go to the windmill. Zaanse Schans? Ah, oké. We visited Van Gogh Museum, and it was really nice. Unfortunately, we didn't book for Anna Frank House, who is just here nearby. But yeah, we would love to come back and visit that as well. Ik ben Laurie. En waar komt jouw naam vandaan? Mijn naam komt uit de Lauriestraat, want daar ben ik geboren. En mijn ouders hebben me genoemd naar deze straat. Maar toen mijn moeder zwanger was, toen wisten ze dat ze ging verhuizen naar de Rozengracht. Of mijn ouders wisten dat ze gingen verhuizen naar de Rozengracht. Dus ik heet Laurie Roos. En ik zit om de hoek van mijn geboortestraat. Wauw. Ja. En echt Amsterdamse. Wat vind je het allermooiste plekje van Amsterdam? Nou, toevallig is dit wel een van mijn vaste plekjes. Want toen ik jong was, toen kon ik altijd de Westertoren horen. Dus de Westertoren hoort echt bij mijn jeugd. En ja, ik vind het gewoon fijn. Ja, ik hoop wel dat hij snel wordt uitgepakt, de Westertoren. Zodat we hem weer goed kunnen zien. Ja, is de stad erg veranderd de laatste tijd? Ja, het grote gesprek is natuurlijk, waar we ook tegenaan lopen in de sportschool hier om de hoek, is dat we heel veel expats hebben. En ik heb 2 kinderen en de oudste is 21. Het is bijna onmogelijk om nog een huis te vinden met deze huur. Als ik hoor wat kinderen moeten betalen tegenwoordig met z'n drieën €2000 huur. En dan, ik vind het eigenlijk schandalig. Dat vind ik wel schandalig, ja.
Dat er geen plek meer is voor onze eigen kiddo's. Ik ben Charles Kuipers. Echte Amsterdammer? Ja. Ja? Geboren en getogen hier? Ja. En wat is typisch Amsterdammers, vind jij? De Amsterdammer? Ja, de vriendelijkheid eigenlijk van een heleboel. Gewoon open, ook met alle toeristen die hier komen. Vragen ze alles in het Engels. Nou, antwoorden we gewoon terug. Ja, precies dat. Wat vind jij de mooiste plek in Amsterdam? Eigenlijk rustige plekken. Mhm. Bijvoorbeeld Begijnhof. Lekker rustig. Maar je hebt ook van die geheime binnentuintjes in de Jordaan. Dat is ook wel lekker rustig. Net zoals Begijnhof, dan heb je grote groepen mogen niet meer omdat ze te veel lawaai maken. Praten nu wat zachter, want we zijn in een van de hofjes waar die Amsterdam rijk is. Het Begijnhof. Amsterdam is een hele drukke stad, maar dit soort hofjes zijn echt fantastisch om even bij te komen. Dus bezoek ook als je in Amsterdam bent vooral dit mooie hofje, Begijnhof. We zijn nu weer op een mooie fotoplek in Amsterdam. Dat is tegenover de Singel 100. Dat zit nu tegenover me, maar als ik hem omdraai heb je hele mooie grachtenpanden om op foto te zetten. En dat ga ik nu doen. Dit is leuk, want hier achter me zie je het smalste huisje van Amsterdam. Het is werkelijk 1 meter en dan ben je er alweer langs. We staan hier bij een heel fotogeniek huis, ook wel het Skinny House genoemd. En je gaat op filmpjes zie je onmiddellijk waarom dat zo is. Want hij loopt ongelooflijk schuin weg. Echt heel mooi om op foto te zetten. We zijn aan het einde van deze mooie wandeling in Amsterdam. Wij hebben genoten hiervan, dus dank voor het kijken. Nog wel even een paar mededelingen en vragen. Blijf op de hoogte van onze nieuwe filmpjes. Abonneer je dan op ons kanaal, dat zouden we heel erg leuk vinden. We hebben heel veel mooie plekken aangeraden in Amsterdam. En wil je die nou ook bezoeken als bijvoorbeeld als fotograaf? Op mijn website willemvisser.com kun je informatie in PDF vinden met alle plekken die we hebben aangeraden vandaag. Ga daar ook heen. En dan nog een laatste vraag. Heb jij een hele goede tip van een mooie foto- en wandellocatie waar we echt heen moeten? Laat het weten in het commentaar of stuur even een mailtje. Dank voor de aandacht en tot de volgende film.